Beste mensen. Beste mensen. Ik heb hier één kaartje waardoor wij één supporter, één ondersteuner van het Iraanse regime, zou dit kaartje kunnen gebruiken om daar naar binnen te gaan, om naar muziek te gaan luisteren. Van dit bloedconcert. Ja. Dat gaan wij onmogelijk maken. Met deze symbolische actie. Met het verscheuren van dit kaartje verscheur ik ook de legitimiteit van het Iraanse regime. En geven wij steun aan al die mensen die hun rechten verscheurd zien in Iran. Ik gooi ze niet op straat, want anders dan lijmt iemand ze aan elkaar. Ik neem ze mee en ik gooi ze waar ze horen, in de vuilnisbak. Solidariteit!